meeste vorm van succes in een markt die zo overspoeld is met games, is die niche vinden, die genres vinden die een beetje nog niet helemaal uitgewerkt zijn. Ik ben een solo-ontwikkelaar. Mijn eerste wapenfeit was hier bij Lugus Studios, heb ik gewerkt als ontwikkelaar. En dan ben ik er op mijn eentje vertrokken en mijn eigen dingen een beetje beginnen doen. Maar ik ben wel hier nog altijd kind aan huis en nogal een nauwe samenwerking met Lugus Studios. Wij staan bekend voor onze drone simulators Liftoff, maar een jaar of 2 geleden zijn we mee in een project gesprongen met een goede vriend Sam Achten en dat is Midnight Protocol. Welcome. This is Midnight Protocol, a tactical hacking RPG. In Midnight Protocol neemt je de rol aan van een hacker. En we proberen met behulp van vooral boardgame sensibiliteiten proberen we het hackergeven te simuleren. We laten ons ook heel fel inspireren door hoe hacken werkt in het echte leven, zonder een simulatie te willen zijn. Ja, en uw rol als hacker is proberen een mysterie te ontrafelen van waarom dat jij als hacker gedoxt bent. En voor zij die dat niet weten, dus dat uw gegevens online gegooid wordt en waarom dat gebeurd is. Voor ons is Midnight Protocol echt een passieproject geweest. In de zin dat we echt een creatief ei kwijt konden dat we in onze andere projecten niet altijd kwijt kunnen. Onze drone simulators, daar zitten geen personages of verhalen of roleplaying elementen in. Maar in Midnight Protocol wel, en dat is ook is plezant om eens af te wisselen. Ja. Ik geef ook les in cybersecurity, dus ik weet dat er een hele mooie detective angle aan zit, dat heel spannend kan zijn. En dat de high van ergens inbreken waar dat je niet mocht zijn, echt rijp is om iets creatief mee te doen. En dan plots komt er dan die creatieve uitdaging bij van kijk, dat is complexe materie. Hoe kunnen wij dat gevoel nabootsen zonder al de complexiteit ook mee te nemen? En ja, dat prikkelt. Dat is een probleem dat gewoon schreeuwt om opgelost te worden. De rol van Lugus was in de eerste plaats mee nadenken van bepaalde concepten. Er is ook meegewerkt aan wat content, alhoewel voor een groot deel dat wel door Sam is gedaan. Maar we hebben ook aan de businesskant meegeholpen. We hebben Sam ondersteund in het schrijven van een VAF-dossier bijvoorbeeld, maar ook in het signen van een publisher. We hebben samen heel dat traject doorlopen. Ik denk marketing en PR is zonder twijfel het moeilijkste geweest aan Midnight Protocol. En ik durf ook niet zeggen dat we daar heel goed in geslaagd zijn. Ook niet. Het voordeel van Midnight Protocol is dat het een nicheproduct is. Dus we hebben een niche-markt, dus we hebben een heerlijk duidelijke doelgroep. Het probleem was manieren vinden om die doelgroep aan te snijden. Waarvan ik wel nog altijd overtuigd ben, ik denk de meeste vorm van succes in een markt die zo overspoeld is met games, is die niche vinden, die genres vinden die een beetje nog niet helemaal uitgewerkt zijn. Dus ik denk dat Midnight Protocol heel veel potentieel had en ik denk dat marketingverhaal allemaal wat scherper had gekund. Wat we wel hebben gemerkt, en dat vond ik heel interessant aan de beurzen, is dat, en dat bevestigt ook nogmaals die focus op dat specifieke genre, specifieke doelgroep, is dat de meeste mensen lopen er voorbij en anderen worden net door die unieke aanpak getriggerd. En die gaan dan voor de computer zitten en die zijn we voor een half uur of langer kwijt. Dus dan merk je echt dat we slagen in de doelstelling om één keer dat we ze triggeren, om echt in dat spel te zuigen, die immersie naar voren te laten komen. Niet alleen het maken van een game, maar de vreugde van mensen dat te zien spelen en ook mensen die het dan oprecht goed vinden. En het is niet uw mama en papa die het goed vindt, maar het is oprecht iemand die u niet kent, nooit ontmoet heeft, die ondersteboven is van uw product. Om daar in een internationaal publiek over mee te kunnen meepraten, ja, dat is verslavend. Maar ik denk dat ik ook wel regelmatig leid aan een imposter-syndroom en denk van Sam, blijf maar gewoon op je schooltje zitten en niet te veel langs je schoenen lopen. Ik denk niet dat ik ooit nog anders kan dan games maken. Ik heb dat ook bij studenten soms aan de hand die zo voor de eerste keer een game maken, voor de eerste keer iets tot leven zien komen. En dat is een heel verslavend iets, denk ik. Ja. Die awards en die nominaties, dat is heel fijn en dat heeft tot heel wat netwerkmogelijkheden geleid. En dat is een waanzinnig avontuur, maar qua sales doet dat weinig tot niks. Detail erbij is wel dat veel van die nominaties die zorgen wel dat je op de Steam Store page terechtkomt. En dat heeft natuurlijk wel een invloed op sales. We zijn heel trots op onze award bij de Indicate. En we hebben de IGF-nominatie gehad, wat toch wel wat deuren opent. En bij sommige awards merken we zelfs als je niet wint, gewoon al de nominatie, betekent heel veel. Dus ja.
Ik denk nog altijd dat het hacking-genre underserved is. En ik denk nog altijd dat, hoewel met Midnight Protocol we daar al een deuk gemaakt hebben, denk ik dat er nog altijd wat te doen valt. Of mee te doen valt. Ja, het kriebelt om daar zeker nog iets mee te doen, ja.